Stichting Knoekel Kakelvers is de stichting die zich voornamelijk bezighoudt met de opvang van verwaarloosde, mishandelde dieren. Op het moment vooral honden, maar katten zijn in principe ook welkom. Hoe lang bestaat de stichting al? 3 jaar was het denk ik in mei. Ja. Ik weet niet precies. 3 jaar. Ja. We zijn officieel nu 2 jaar een stichting. En zijn nu hier op deze locatie iets langer dan een jaar. En hier kunnen we lekker bouwen en uitbreiden en lekker ons gang gaan zonder dat de mensen er last van hebben. Hoeveel honden hebben jullie hier en waar komen al die honden vandaan? We hebben er 50, ongeveer. 53. Eentje komt uit Nederland. En alle andere zijn Bonaireaanse honden van de straat in beslag genomen. Geplaatst door justitie of geplaatst via de dierenbescherming. En Door onszelf opgenomen uit asiel. ja, Toen wij hier kwamen wonen hadden we gelijk inbraak. Dus er moest een grote valse hond komen. Hij was groot, maar hij was absoluut niet vals. Jij bent de grootste lieverds. Ja. En, Wat doen jullie met die honden? Hoe verzorgen jullie ze en wat gebeurt er verder mee? we proberen ze te resocialiseren. En net zoals elk andere dierenasiel proberen we ze uit te adopteren. Alleen wij zijn er kieskeurig in. We zeggen liever nee als we het niet zeker weten als dat we ze uit adopteren. Adopteren we ze uit, dan gaan we ook langs van tevoren. We controleren ook tussentijds en we blijven volgen. En dat vinden we belangrijk, want er gaat een heleboel tijd en werk in zitten. En we willen gewoon dat de beestjes niet weer een verhaal gaan krijgen van dat het niet goed gaat. Er zitten hier een heleboel honden bij elkaar. Hoe doen jullie dat? Ja, het meeste is, weet je krijgt wat je geeft. Als je vertrouwen uitstelt, dan pikt zo'n dier dat over en die vertrouwt jou. En daar gaat hij op verder. Natuurlijk, net zoals in iedere gemeenschap zijn er ook wel eens vechtpartijtjes. Maar daar grijpen we op in en dan weten ze ook donders goed dat het niet de bedoeling is. En dat werkt. En aandacht en liefde, dat is waar het om draait. Heel veel honden zijn dus ook veel moeilijke honden. Mishandeld, verwaarloosd. Moeilijk is niet het juiste woord. Ja, er zijn heel veel honden die verwaarloosd en mishandeld zijn. Van opgehangen in de boom aan de achterpoten tot met een kapmes bewerkt. Maar dat is wat ik net ook zei. Op het moment dat je liefde geeft, krijg je liefde terug. We hebben een voorbeeld zoals Boris, die laatst is binnengekomen. Echt heel slecht aan toe, maar toen we hem gingen halen stond hij te blaffen, te grommen en wou hij ons bijten. Hij zat bij ons in de kooi en we gingen hem aandacht geven en hij begon te kwispelen. En nou kwispelt hij je dood. Ja, hij komt echt. En ja, het is een gevoel wat je geeft en als je dat respecteert naar 2 kanten toe gaat het goed. Ja, jullie hebben best veel speciale gevallen, zie ik langskomen op Facebook. Kan je me daar wat meer voorbeelden van geven? We hebben Hoop die met het kapmes bewerkt is. Waar natuurlijk heel veel tijd en zorg en dierenartskosten in gaan zitten. Dan pupjes die op straat gevonden worden en bij ons gebracht worden. Die natuurlijk ook, ja, je wil er een huishond van maken. Dat ze het gezellig hebben. Dat ze niet meer voor de eten hoeven te vechten en te doen. Weet je, bij ons, wij voeren los, gewoon op de stoep, niet in bakken. Dan krijgen we geen baknijd, anders dan is het al een knop om het laatste brokje. Dat is altijd het lekkerst natuurlijk. Ja, en dan zijn er natuurlijk de schurfthondjes, de verhongerde hondjes, uitgedroogde hondjes. Het is allemaal meer zorgbeestjes, bijna allemaal meer zorgbeestjes. Hoe doen jullie dit financieel? Allebei 40 uur in de week werken. En ik werk hoofdzakelijk 's nachts van 12 tot 7, zodat ik overdag hier kan zijn. Patrice werkt alleen van 3 tot 11 of 's nachts, zodat er eigenlijk altijd hier iemand is. We proberen de roosters ook aan te passen, zodat er altijd hier iemand is. Zodat als er wat is met de honden, want je hebt natuurlijk zieke honden, dus dat moet je in de gaten houden. En ja, zo doen we dat. En we krijgen af en toe steun van burgers die zeggen van jullie doen goed werk. Die komen een zak voer brengen of die komen even helpen bouwen. En er zijn ook wel bedrijven die zeggen van we helpen jullie. Maar dat mag niemand weten. Ja, dus dat doen we dan ook netjes en daar zijn we altijd heel blij mee. En sinds kort zijn we aangesloten bij een Nederlandse stichting, Dierenlot, die ons gaat steunen. Onze auto stort bijna in. Nou, we
We krijgen als het goed is eind van de maand een nieuwe auto. Een echte dierenambulance. En daar zijn we heel blij mee, want daar kunnen we zoveel mee doen. We zijn ook met andere dingen bezig om samen met de dierenbescherming wat meer hulp onderweg en op locatie te gaan geven. Is met onze auto niet mogelijk, want ik ben iedere keer als die start ben ik weer blij. Maar dan kunnen we dat wel doen en dan gaan we ook mensen thuis helpen die last hebben van teken of niet weten hoe ze met een hond om moeten gaan. Ja, dat zijn toch ook een van de dingen waar we voor gaan. Want heel vaak is het niet eens kwaadwil, maar is het ook gewoon niet weten waar je mee bezig bent. Of niet weten hoe je er met een hond om moet gaan die anders is dan een andere hond. En daar proberen we altijd bij te helpen. Wat zijn de plannen voor de toekomst? Bouwen, uitbreiden, nog meer dieren opvangen. Ooit willen we ook groente en fruit gaan verbouwen. Dat we ook mensen die in de maatschappij misschien niet helemaal lekker aan werk kunnen komen of iets dergelijks. Dat die bij ons gewoon, weet je, naar wat je kan. Kan je 2 uurtjes werken, kom je 2 uurtjes. 1 keer in de week, 2 keer in de week, 3 keer in de week. Wat je kan, wat je wil. Achterliggende gedachte erbij is dat ze natuurlijk ook met de beesten bezig zijn. En dat je zeg maar een hele cultuur, nou, heropvoed klinkt wel heel zwaar, maar laat zien hoe je ook met beesten om kan gaan. Dat een hond geen deurbel is, maar daadwerkelijk iets met gevoel, wat pijn ervaart, wat liefde ervaart, wat ook heel veel liefde kan geven. Dat is toch wel erg belangrijk voor ons. Hoe zit het met vrijwilligers? Worden jullie geholpen? Doen jullie alles zelf? Merendeel doen we zelf. Sinds kort krijgen we hulp van Bonaire Breek. Daar zijn we heel blij mee. Jonge jongens en meisjes die even niet weten wat ze willen en dan voor een bepaalde periode naar Bonaire komen en dan bij ons willen komen helpen. Dus dat is echt helemaal top. En we hebben ook gewoon vrienden uit onze vriendenkring die zeggen van we komen je even helpen, want het schiet niet op. Ja, is goed. We hebben een groep marchés die ons erg leuk vinden. Die komen af en toe gewoon langs. Kunnen we nog wat voor je doen? Ja, ga maar lekker met de honden zwemmen. Dat willen we graag, dat we honden contact hebben. Maar met bouwen ook vrienden, kennissen die gewoon helpen. Maar ook aannemersbedrijven die advies komen geven. Dus ja, hulp krijgen we. Maar we zoeken altijd vrijwilligers en dan niet om het slont te vegen, dat soort dingen. Vrijwilligers zijn bij ons mensen die gaan spelen met honden, die gaan kroelen met honden, die gaan wandelen aan de lijn, want dat moeten ze leren. Die gaan zwemmen, die meegaan naar de dierenarts, dat soort dingen. Leukere dingen van het, ja. Weet je, de wondverzorging en de vervelende dingen doen wij wel. In ons hebben ze al vertrouwen. Maar de bedoeling is dat ze vertrouwen krijgen in andere mensen. Hoe kunnen mensen jullie bereiken mochten ze wat dan ook willen? Altijd telefonisch. Die wordt eigenlijk altijd opgenomen. 24 uur per dag, want er is altijd iemand in de buurt. Via Facebook. En als het goed is over 14 dagen onze eigen webpagina klaar. En dan kunnen ze ons ook bereiken. Wat is jullie nummer? 87 80 20. Is er nog iets wat jullie zelf graag kwijt willen? Wat we nog niet hebben besproken? Nou ja, we zitten altijd verlegen om voer, materiaal, tuingereedschap. Hoeft allemaal niet nieuw te zijn. Ja, voer wel. Maar bedoel, heb je nog een oude hark staan dat je denkt van een prachtige hark, maar wat moet ik ermee? Kom maar brengen. Is altijd goed. Dat soort dingen ze hebben we altijd tekort. En ja, een hark kost toch ook een hoop geld. En voor dat geld kan ik weer 3 zakken voer halen. Ga ik liever voer halen. Want ja, we zijn gek. Ik zit liever zelf zonder eten als dat mijn dieren zonder eten zitten.